Van de liederen, van elkaar en ik hoop ook van hetgeen wat ik met jullie mag delen. En zou de PowerPoint ervoor mogen? Vandaag wil ik graag hebben met jullie over Gods grootheid, Gods majesteit. En wie van jullie wil heel graag iets van God zien? Heel veel mensen, hè? Prachtig. Wie heeft nog nooit wat van God gezien? Er zijn vast wel eens keer mensen die heel weinig van God zien. Nou, weet je wat het is? Als je in een winkelstraat loopt, zie je allemaal etalageruimte. En zo heeft de Heere God hier op aarde ook iets gemaakt. Allemaal etalageruimte waarin hij iets van zichzelf laat zien. En ik laat jullie 7 etalageruimtes zien waarin je God ziet. Zijn grootheid, macht en heerlijkheid. En ik ga dat niet allemaal uitwerken. Ik zou over elk van die onderwerpen zal ik wel een preek kunnen houden. Dat zou misschien een leuke preekserie zijn. Maar ik ga er slechts eentje uitvergroten. En het eerste etalageruit die je misschien wel herkent, is de schepping en de natuur. Overal zie jij iets van Gods grootheid in de schepping. Als je in de bergen bent, als je een klein babytje vasthoudt, als je kijkt naar je vingerafdruk die overal verschillend is, als je kijkt naar de planten, de bomen, de dieren, wat is dat uniek? En wat laat dat iets zien van Gods majesteit en schepping? Dus ieder mens hier op aarde kan weten dat er een God is door alleen maar te kijken naar de schepping. Wat we ook allemaal hebben gekregen is een geweten in ons. We hebben geen instinct zoals dieren, maar een geweten. Wij weten vooraf wat goed is, wat fout is en ook achteraf. En daarmee zijn we anders dan dieren. En de Heere God heeft dat in ons gelegd om daarin iets van zijn grootheid te laten zien. Want God is goed, zei Louis. En hij heeft dat in ons gemaakt. Dus ook daarin zie je iets van wie God is. Maar uiteraard ook de Bijbel. De Bijbel is zo'n bijzonder boek. Dat is een boek waarin verhalen staan van duizenden jaren geleden. En nog steeds actueel. Daar staan woorden in die gaan zeggen wat er gaat gebeuren. En het komt exact uit. Er staat alles in over de Heere Jezus, over Gods Zoon. En de Bijbel heeft maar één ding dat we daarin laten zien. Wie God is in verbinding met ons. Wat ook een heel mooi beeld is van wie God is, is het volk Israël. Het is super bijzonder dat 3.500 jaar geleden God dat volk heeft gecreëerd en zegt, door dit volk heen wil ik mijn glorie laten zien. En dan al die verhalen in het Oude Testament gaat over dat volk waarin God met dat volk optrekt. En dan zegt hij ook, als jullie van mij afwijken, dan ga ik jullie verstrooien over de hele wereld. Maar als jullie weer bekeren, zal ik je weer terugbrengen naar het land waar ik jullie gezonden heb, Jeruzalem. En de Heere God wil ook door Jeruzalem zijn grootheid laten zien. Dus ook het volk Israël is een geweldig beeld van wie God is. Maar jullie, zoals we hier zitten, ook. Wij hebben de Heilige Geest ontvangen. Gods Geest woont in ons, omdat we van de Heer Jezus houden. En daardoor laten wij als personen iets van Gods grootheid zien. Dat hoop ik tenminste. Dat is mijn verlangen. Ook wij mogen getuigen van Gods grootheid en van Gods koninkrijk en het over de hele wereld vertellen. Ook de kerk is een beeld van God. Door de kerk zal Gods grote wijsheid, macht en majesteit aan de geestelijke wereld gezien worden. En uiteindelijk, de laatste, en daar ga ik ook dieper op in, is het huwelijk. Het huwelijk van man en vrouw laat precies zien hoe God wil dat wij verbonden zijn met hem. Al vanaf de schepping heeft God dat erin gelegd. En als je daarover nadenkt, is dat zo bijzonder, zo mooi. En moet je nou eens voorstellen dat die het etalageruiters zijn die van God zijn. En dat er op dit moment, hier en nu, in Nederland, al die etalageruiten kapot worden gegooid. Wat zal dat wezen? Als je het hebt over Gods schepping. Nee, er is geen God, er is evolutie. En je ziet de schepping kapot gaan. Als je het hebt over weten van goed en kwaad, wat God zegt in zijn woord, dan zeggen de mensen tegenwoordig, ik bepaal zelf al wat ik goed vind, dat hoef jij niet te bepalen voor mij, kom nou. Iedereen doet wat goed is in eigen ogen. Als je kijkt naar de Bijbel, het woord van God, dat geloof je toch niet, hoe onnozel kun je wezen? Als je kijkt naar het volk van Israël,
Hoeveel resoluties zijn er al niet tegen Israël aangenomen vanuit de Verenigde Naties? Honderden. Hoe wordt Israël in een hoekje gezet? Of christenen? We kijken naar ons heen. Waarin laten we als christen nog Gods liefde en licht zien? Of de kerk? De kerken lopen leeg, ze vergrijzen, nog amper jongeren. Waarin is de kerk nog krachtig en laat het Gods glorie zien? En het huwelijk. Daar gaan we dieper op in. Het is dus belangrijk dat die etalageruiten van God zichtbaar zijn aan deze wereld. En daarom vandaag het huwelijk. Wij zijn 25 jaar getrouwd. Op 4 juli hebben we een mooi feest gehad. En het huwelijk, dat begint al in Genesis. Daarin omschrijft God het al. En vanaf het begin van de Bijbel tot een Openbaringen lees je Gods plan met de mensen. En dat laat hij zien in het huwelijk, waarin hij zegt dat de Heere God die verbinding wil hebben met de mensen, zoals een man en een vrouw in het huwelijk. Dus wat God in Genesis al schetst en maakt, dat is zo'n belangrijk beeld. En laten we lezen, Genesis 1, vers 26 tot 28. En God zei, laten wij mensen maken naar ons beeld, naar ons gelijkenis. En laten zij heersen over de vissen en de zee, over de vogels in het lucht, over het vee, over heel de aarde en over al de kruipende dieren die over de aarde kruipen. En God schiep de mens. Naar zijn beeld schiep hij hen. Naar het beeld van God schiep hij hen. Mannelijk en vrouwelijk schiep hij hen. En God zegende hen. En zei tegen hen, wees vruchtbaar, word talrijk, vervul de aarde. Wat valt hier op als je het zo leest? Ik heb het al een beetje zwart gemaakt om dat makkelijker te maken. Het begint met het woordje wij. God is niet één persoon. God spreekt over wij maken. Vader, Zoon, Heilige Geest. Eén. Net zoals water ijs kan zijn, of waterdamp, of gewoon vocht, is dat één. Dat is maar een heel klein voorbeeldje om dat te begrijpen. Maar het is zo mysterieus, zo moeilijk te bevatten. Maar daarin zie je wel, God is liefde. En liefde kan alleen maar zichtbaar worden in relatie. En daarom ook dat God de mens maakt naar zijn beeld, om die liefde van hem te delen met ons in relatie. Dat is de kern waarom wij als mensen hier op aarde zijn. Om in liefdesrelatie met God te leven. En de Heere God heeft dat zo slim bedacht. Hè? Hij dacht, hoe kan ik dat nou de mens uitleggen dat ze dat snappen? Hij zei, ik maak ze mannelijk en vrouwelijk. En naar mijn beeld schep ik ze en ik zegen hen. En staat drie keer naar ons beeld. En dat vind ik zo mooi, hè? Want het zie ik ook een beetje in naar God de Vader, God de Zoon, God de Heilige Geest. Wij als mensen zijn uniek. Wij kunnen ons in de geestelijke wereld bewegen en wij kunnen ons in de materiële wereld bewegen. Dat is heel apart als je erover nadenkt. Engelen kunnen dat niet, maar wij wel. Wij zijn als kroon op Gods schepping het beeld van God. Wij zijn beelddragers van God. Zo heeft hij ons gemaakt. En waarom? Om in de liefdesrelatie met God te leven. En God maakt dan man en vrouw en zegent hen. En dat is het eerste huwelijksverbond. Man en vrouw en God zegen. En dan gaat het vooral verder, wordt ingezoomd in Genesis 2. En ik was een keer bij een godsdienstlerares, toen was ik op de MAVO. En die vrouw zei, de Bijbel klopt niet, want er staan twee scheppingsverhalen in. Dus kan je zien hoe onnozel het is. En in die tijd, ik was toen een jaar of 14, en ik was toen al had een keuze gemaakt voor de Heer Jezus. Ik dacht, wat vreselijk dat de Bijbel niet klopt. Maar gelukkig heb ik ontdekt dat die vrouw niet de waarheid sprak. Want dat zie je, God maakt de wereld, schept daarin man en vrouw, en dan gaat hij als het ware inzoomen op dat verhaal, hoe hij dat dan doet. Een stapje dieper. En dat doet hij om ons iets te leren. Hij zegt, het is niet goed dat de mens alleen is. Hierin zie je al hoe God het verlangen heeft om in relatie te leven. Niet alleen, maar samen. Die liefde van God kan niet op zichzelf staan. Liefde gaat altijd gepaard tussen over en weer. Ik zal iemand maken als een hulp tegenover hem. Prachtig. Als je weet dat Margriet, mijn vrouw, tegenover mij staat. Ze staat niet onder mij, ze staat niet boven mij, maar zij vult mij aan. En dat is denk ik heel waardevol om dat al in het scheppingsverhaal te beseffen. En dan maakt de Heere God vanuit Adam, maakt hij Eva.
En dan zegt God, en dat is een heel mooi principe. Er staat in Genesis 1 en 2 niet zoveel regels. Er staat één regel, je mag niet eten van die boom. Nou, dat doen ze dan wel. En er staat nog één ander scheppingsprincipe. Daarom zal een man zijn vader en zijn moeder verlaten en zich aan zijn vrouw hechten en werkelijk één met haar worden. Een hele belangrijke. Dit is een universeel scheppingsprincipe. Dit gaat over de hele wereld. Over alle tijden is dit van toepassing. Net zoals een zwaartekracht een scheppingsprincipe is, is dit misschien wel het meest belangrijke scheppingsprincipe om vast te houden. En wat staat daar? De man zal zijn vader en moeder verlaten, loslaten. En hoeveel ouders hebben nog moeite om hun kinderen los te laten? En hoeveel kinderen hebben moeite om hun ouders los te laten? Maar het principe is als eerste, de man zal zijn ouders verlaten. En die vrouw dan? Ja, die woonde ergens anders, die moest bij die man gaan wonen. Die kwam bij die man, die ging al weg. Dus ook de vrouw. Man en vrouw verlaten hun ouders, komen los van hun ouders. En dan komt het tweede, en daar gaat heel veel mis. De man zal zich aan zijn vrouw hechten vastkleven. Dat is een gekke tekst. Nou, nu heb ik een keer een dienst geleid waarin Jets en Nieke gingen trouwen. En nu na 25 jaar gaf Annieke mij dit weer. Dit had ze 25 jaar bewaard. Dit had ik in die dienst gebruikt. En ik dacht, nou, ook goed om even dat aan jullie uit te leggen. Misschien kan iemand even mij helpen. Zou een van jullie mij kunnen helpen? Even dit vast te plakken. Wie wil even naar voren komen? Wie van jullie wil even mij helpen om dit vast te plakken? Het is secondenlijm, dus je kunt je vinger eraan vastbranden. Maar kom er eentje naar voren. Wie durft? Ja, kom maar. Niemand? Maakt het uit. Geen punt. Komt wel. Over een paar jaar sta je hier gewoon te praten. Ik laat het jullie zien. Ik snap ook wel, het is doodeng om hier te staan. Vind ik zelf ook. Ik heb hier lijm. Even kijken, doet hij het? Nou, gelukkig heb ik twee bij me. Ja, dat is mijn hulp, ja. Nou, ze mag zondag weer op het podium staan, dus dat komt helemaal goed. Ik heb hier lijm. En dit is precies wat de Bijbel zegt. Ik heb hier een vrouw, het mag ook zwart zijn of wit, maakt niet uit. En dan doe ik zo tegen elkaar aan. Oké, nou, hartstikke mooi. Nou, nu kan iemand wel even helpen om dit even uit elkaar te halen. Wie wil even het uit elkaar halen? Ja, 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 zie je, dat durven ze wel. Hey. Nou, als je het even goed uit elkaar haalt, zonder te beschadigen. Gewoon los van elkaar maken, ja? Mag iets scheuren? Nee, dat zou Jawel, joh. Dat kan toch? Zo denkt de wereld, hè? De wereld denkt dat het gewoon los van elkaar kan. Dit is hoe de wereld denkt. Het kan gewoon los van elkaar. Eigenlijk is de wereld superdom, want ze snappen niks van Gods principes. Maar God zegt, de man zal zich aan zijn vrouw hechten, kleven. En pas dan, pas daarna, zullen ze werkelijk één met elkaar worden. En die eenheid is een eenheid van ziel, geest en lichaam. Dus al die mensen die zeggen dat je wel met meerdere meisjes naar bed kan gaan, al die mensen die zeggen het maakt niet uit, al die mensen zeggen samenwonen is ook een huwelijk, dikke onzin. God zegt het zo duidelijk, ouders verlaten, je vrouw aankleven, aanhangen, en dan pas die eenheid. En waarom is dit zo super belangrijk? Omdat Gods zegen hier op rust. Dit is hoe God naar de... Wat is het, Margriet? Oh, sorry. Oh. Nou, bedankt. Applaus. Echt een hulp, hè? Merk je wel. Maar goed, dit gebeurt er dus als je dus het probeert uit elkaar te halen.
Het wordt een zootje. Ja, en jullie lachen erom. Maar het is wel de realiteit waar we in leven op dit moment. Dit is hoe mensen omgaan met Gods principes. En dan moet ik even kijken waar mijn mooie afstandsbediening is. Hoe kan ik het ding kwijt zijn? Ah, excuus. Dus dit is zo'n belangrijk principe om te snappen. Hè? Als God dit in de schepping heeft gelegd, net zoals de zwaartekracht. Hoe kunnen wij dan denken dat wij het als mens beter weten? Hoe kunnen wij denken dat wij een toren van Babel kunnen bouwen die hoger is dan God? Hoe krijgen we dat nou in ons hoofd? En ik snap niet dat mensen dat niet snappen. Je ziet nu wat er gebeurt met dat aankleven. Eens zijn. En natuurlijk, als je met allemaal verschillende meisjes naar bed gaat, geeft dat schade, want je gaat een bloedband aan. Natuurlijk heeft dat effect op je geestelijke en emotionele relatie. Dat is toch logisch? Hoe kun je nou dat niet snappen? Maar dat is de mens. De mens denkt vanuit zichzelf en niet vanuit Gods principes. Maar God zegt, dit zijn de principes die ik geef. En de Heer Jezus, die bevestigt dat. Er komen farizeeërs bij hem zeggen, die willen hem op de proef stellen. En dan zeggen ze, ja, mag je van elkaar scheiden? Maar Jezus zegt dan, heb je niet gelezen dat de schepper de mens bij het begin mannelijk en vrouwelijk heeft gemaakt? De Heer Jezus gaat weer terug naar Genesis 1. Heb je het niet begrepen? Dat staat er toch? Hij zegt, en dan gaat hij exact datzelfde zinnetje wat in Genesis 1 staat, eigenlijk een van de weinige regels die in Genesis 1 staan, gaat hij herhalen. Daarom zal een man zijn vader en moeder verlaten en zich hechten aan zijn vrouw. Die twee zullen één zijn. Ze zijn dan niet langer twee, maar één. Wat God heeft verbonden, mag een mens niet scheiden. Duidelijk. Het is zoals God het heeft bedoeld. En dan zeggen ze later, ja, maar dat kan toch niet? Waarom Mozes heeft toch een scheidsbrief gegeven dat je wel mag scheiden? Dan zegt de Heer Jezus tegen hen en legt het heel mooi uit. Hij zegt, dat komt door de hardheid van jullie harten. Omdat jullie zelf verhard zijn, geeft Mozes daarin een uitweg, maar het is niet de bedoeling. En Paulus legt dat uit. En dat vind ik wel heel mooi dat hij dat uitlegt, want dan snap je dat beter. En hij zegt, en Paulus zegt weer hetzelfde verhaal. Hij legt uit hoe een man moet zijn, hoe een vrouw moet zijn. En Paulus, hè, jullie denken wel eens, Marije, mijn dochter zegt wel eens, die Paulus is echt een vrouwenhater. Nou Marije, dat is niet waar. Die Paulus, die gaf de meest bijzondere levenswijze aan mannen. Weet je wat hij tegen mannen zei over het huwelijk en over vrouwen? Hij zei, je moet je vrouw lief hebben, zoals de Heer Jezus zijn gemeente heeft lief gehad en zichzelf heeft overgegeven aan haar. Dat was in die tijd revolutionair. Daar waar vrouwen altijd werden verdrukt, ging Paulus zeggen, man, jij moet je leven geven aan je vrouw en haar liefhebben. Maar dat deed de Heer Jezus voor zijn gemeente. Nou, even nadenken, hè? In die tijd, hè? Revolutionair. Dus applausje voor Paulus daarin. Alleen, wij lezen vaak die andere teksten, hè? Wij richten ons vaak op hele andere dingen. Maar dit is wat er staat. En dan zegt Paulus, dat dit mysterie is zo groot, hè? Dit is zo niet te vatten, maar ik spreek op Christus en zijn gemeente. Aha. Dus het huwelijk is het beeld, is de etalage van de Heer Jezus en zijn gemeente. En de Heer Jezus komt straks om zijn bruid op te halen. Daar heeft Laurens Duplessis laatst over gesproken. En dat legt hij heel mooi uit. In de Joodse context gaat het zo dat een bruidegom, die gaat het huis bouwen. En dan gaat hij zijn bruid ophalen en dan gaat ze met hem mee. En de Heer Jezus zegt in Johannes 14, ik ga naar de Vader, ik ga er allemaal huizen bouwen, dat is voor iedereen genoeg, maak je niet druk. En dan kom ik terug om je op te halen. Wees niet bedroefd. Dus wij zijn die bruid van Christus en de Heer Jezus is nu op dit moment in de hemel en die gaat ons zometeen ophalen en dat duurt niet lang meer. Ben jij er klaar voor? Hoor jij erbij? Ben jij degene die opgehaald wordt? Ben jij die bruid van Christus? Of ben je iemand die, zoals heel veel mensen, hun eigen weg gaan? En dat is ook mijn call to action voor vandaag. Daarmee sluit ik ook af. Als we kijken naar de etalageruiten, dan zien we heel veel etalageruiten kapot. Als we kijken naar het huwelijk, dan zien we op het gebied van het huwelijk heel veel etalageruiten gewoon gebroken. We zitten met een gebroken schepping. Er zijn mensen die gebroken huwelijken hebben gehad. En gelukkig is God genadig. God is altijd liefdevol en trouw. En die wil altijd weer herstellen. Dat is zijn karakter. Dus ook daarin, voor de mensen die gebrokenheid achter zich hebben. God wil herstellen.
En dat mag je vasthouden. En mijn gebed voor jullie allemaal is dat je weer zicht gaat krijgen op het huwelijk. Weer gaat beseffen hoe belangrijk het is. En voor alle jongeren, jullie worden beïnvloed door Netflix, door de media, waarin je maar films kunt kijken waarin mensen, zodra ze een beetje elkaar leuk vinden, met elkaar naar bed gaan. Dat is het moraal van deze tijd. Ik weet van onze tieners wat ze vertellen over wat er in de omgeving gebeurt, bij navigators, bij scholen, waarin de jongens de een na de ander hebben. En ze maken allemaal schade, want ze kennen Gods principe niet. En mijn gebed voor jullie is een call to action. Ga weer terug naar hoe God de dingen bedoeld heeft. Ga weer onder zijn zegen staan. Want God wil daar zijn zegen over geven. En als je huwelijk in een probleem is, omdat je het moeilijk hebt, zoek een weg om het huwelijk te zegenen. En het is geen makkelijk woord. Want vanuit de pastoraat die we hebben, vanuit de gemeente, weten we hoe zwaar het is. En wereldwijd zien we nu een beweging, en die moet je niet onderschatten. Dat is dat alles genderneutraal moet gaan worden. En Ruben zei tegen mij, Heid, ze hebben op school meer over genderneutraal zijn dan over pestgedrag. Terwijl hoeveel wordt er gepest, Ruben, in de klas? 1 op de 10 of 1 op 5? 1 op de 3? Het was enorm hoeveel pestgedrag er is. En daar wordt amper aandacht gegeven. Maar het principe van Gods schepping wordt volledig anders uitgelegd. Wereldwijd, de Verenigde Naties heeft een van haar duurzame doelstellingen is genderneutraalheid. In ons werk krijgen we mee te maken dat onze bedrijven moeten een plan schrijven hoe we genderneutraal kunnen zijn. En dat gaat verder, verder en verder. Maar het principe van Gods schepping wordt volledig in diegel gegooid. Dat is de tijd waarin wij leven. En de Bijbel zegt, word veranderd in je denken. Denk niet zoals de wereld denkt, maar ga weer denken zoals God denkt. Ga weer de etalageruiten repareren. Laat weer Gods etalage zien aan deze wereld. Maar daarvoor ben je geroepen. En in deze tijd wordt dat steeds groter, dat contrast. Dat contrast tussen hoe de wereld denkt en hoe God denkt, wordt steeds groter. En aan jou de oproep om weer terug te gaan naar de Heer Jezus. Daar waar gebrokenheid is, weer te herstellen. Dat zijn liefde weer mag herstellen. In het huwelijk, in je relaties, in relaties met anderen. En tot slot, op 17 en 18 februari 2023 hebben we ook een huwelijksconferentie hier in het Keerpunt, waarin de mensen Triple Court hier ook komen, om ook de mensen die dat willen, ook te ondersteunen in hun relatie in het huwelijk. Dat onze huwelijken een etalage mogen zijn van Gods liefde. Zowel naar onze kinderen toe, als naar de mensen in de kerk toe, maar ook naar buiten toe. We gaan samen deze dienst opdragen in gebed. En voor jezelf ook het moment, denk na, waarin mag ik mijn etalageruit repareren? Heere Jezus, hier staan wij. En ik wil u gewoon danken, Heere, dat u uw leven hebt gegeven voor ons, om ons weer bij God de Vader te trekken. En Heer, ik zie er naar uit dat u terugkomt ons op te halen, dat we voor altijd bij u mogen zijn. Maar Vader, ik bid ook voor elkaar als gemeente, dat wij een etalage van uw liefde mogen zijn. Daar waar gebrokenheid is, daar waar scherven liggen, Heere, dat wij uw liefde mogen laten zien. Ook voor ons persoonlijk, Heere. Ook als er gebrokenheid is in onze relaties met anderen, op het gebied van seksualiteit. Heer, dan bid ik u dat u daar herstel in wil gaan geven. Dat we weer mogen zien hoe u het bedoeld hebt en daarin mogen gaan wandelen. Ik bid, Heer, dat uw Heilige Geest ons daarin kracht geeft en inzicht en wijsheid, dat we weer gaan zicht gaan krijgen op u. Heer, dat uw grote glorie en macht en majesteit zichtbaar is in onze levens. En Heer, zo mogen we elkaar daarin zegenen en bemoedigen. En ik bid ook zo voor deze dag dat u ons daarin helpt. En we danken u voor wat u gaat doen. In de naam van onze Heer Jezus. Amen. Oh ja. Blijf staan. Bedankt. Voor je mooie woorden. Laten we bidden. Vader, hier staan wij voor uw aangezicht. Papa, dank u wel voor het leven van Dirk-Jan. Het is zo bemoedigend om te zien hoe hij zich inzet
in uw koninkrijk. Hoe hij zijn lichaam, ziel en geest aan u voorstelt. Zo van, papa, hier ben ik. Gebruik mij. Vader, dank u wel dat u hem hebt geschapen. Ik dank u wel voor de mooie woorden. Dat het duidelijk is wat u voor de schepping al vastgelegd in uw scheppingsorde. Heer, in uw naam wil ik mijn broer en zijn vrouw en zijn kinderen zegenen. O Vader, ik bid op grond van uw genade, van uw liefde, voor goddelijke bescherming. O Vader, hou zijn leven, leven van zijn vrouw en kinderen, in uw trouwe handen. Vader, laat hen nooit los, hou ze vast. En ook straks wanneer Satan alles probeert om dit gezin te ziften, proberen uit elkaar te halen. Maar hier, we lezen in een mooie boodschap in Job, dat u bent de enige waarachtig God die in staat is om zijn kinderen te beschermen. Er gebeurt niks zonder uw toestemming. O papa, dank u wel. Ik spreek leven, goddelijke leven, in het huis van Dirk-Jan. Het gaat niet om mooie woorden, maar u ziet de diepte van onze hart. In Jezus' naam. Amen. Amen. Nou, voordat ik een paar mededelingen ga doen, stel ik voor om samen te bidden.